Welkom lieve mensen bij weer een nieuwe aflevering van Scheldebondig. Mijn naam is Rick Stadebode en ik heb vandaag een bijzondere gast in de studio. Welkom Frank Neefs. Dankjewel. Ja. Nou, hartstikke fijn dat je hier bent. Via vele omzwervingen ben je uiteindelijk bij Mondia Scholengroep terechtgekomen. Maar laten we even beginnen bij jouw onderwijscarrière. Hoe oud was je toen je naar de opleiding ging en wat maakte dat jij gekozen hebt voor het onderwijs? Ik was 18 jaar en toen ging ik inderdaad mijn vervolgstudie beginnen na het VWO. Ik ben toen naar de Academie Lichamelijke Opvoeding in Tilburg gegaan. En waarom dat? Ja, het had ook dierenarts kunnen zijn of Landbouwhogeschool Wageningen. Maar mijn vader zat ook in het onderwijs en ik deed al heel veel training geven bij de volleybal in Breda. En toen dacht ik, ach, laat ik me daar ook voor opgeven. En ik kon ook op alle drie de plekken komen. En ik heb er uiteindelijk gekozen voor Academie Lichamelijke Opvoeding in Tilburg toen de tijd nog. Ah, mooi. Dus toen ben je een tijdje het bewegingsonderwijs ingegaan. Hoe was dat in die tijd? Heel moeilijk om aan een baan te komen. Want dat was net de na-HOS-tijd, na herstructurering onderwijssalarissen. Minister Deetman inderdaad. En toen waren er heel weinig banen. Ik ben ook met 13 docenten toen begonnen, weet ik nog. Allemaal van de opleiding kwamen, van allerlei verschillende opleidingen. En ik was de laatste van die 13 die het onderwijs toen ook uitging, omdat er geen werk was in die tijd. Oh. Ja. En, dus, en de onderwijssalarissen waren toen ook heel erg slecht op dat moment. Ja. Ja. En wat ben je toen gaan doen? Toen ben ik iets gaan doen wat ik al parttime deed in mijn vrije tijd en in de avonduren en weekenden. Dat was bij de Landelijke Dienst Beweging, Recreatie en Spel. En daar ben ik toen stafmedewerker geworden. En later in een fusietraject daar plaatsvervangend directeur. En nou ja, zo is het begonnen om leiding te geven. Vertel eens even over het Bres Spelenboek. Ja. Nou, dat was een activiteitenboek waarin allerlei spelen stonden, van bosspelen tot en met tafelspelen, grote organisatievormen, 6 kampen en dergelijke. Hoe je dat moet organiseren, waar je allemaal aan moet denken. En we gaven heel veel kadercursussen, toen ook voor scouting, Jong Nederland, maar ook PABO's in sport- en spelweken hebben we veel gedaan. Spelleidersopleiding, recreatiesportleideropleiding. Ik heb in dat kader ook in Afrika-opleidingen mogen verzorgen. Animateur de quartier was dat. Ja, dus dat in het Frans? In het Frans, ja. Oh, dat doe je gewoon even. Dat, nou, ik spreek redelijk goed Frans en daar heb ik toen nog wat verdieping in gekregen. Ja, en dat geloof ik. Ja, was een ontzettend leerzame ervaring in Burkina Faso. Dus dat was zeer bijzonder. Ja. Wauw, wat een bijzondere ervaring zal dat geweest zijn. Absoluut. Ja. Ja. Dus mooi. Maar ook daar merk je dat kinderen het over het algemeen leuk vinden om iets te leren. En helemaal als het op een speelse manier gaat, dat ze ook niet eens in de gaten hebben dat ze wat aan het leren en aan het ontdekken zijn. En dat werkte zowel die filosofie in Afrika als hier ook in Nederland. Kinderen zijn kinderen, toch? Ja. Die zijn, en dat is overal zo, over de hele wereld. Ja, mooie kinderen. Waar kinderen zijn, die willen gewoon allemaal spelen en ontdekkend leren en spelend leren. Dus en heel veel mensen doen het, oude volwassenen doen dat ook nog graag. Ja, zeker. Ja. Zijn een beetje vergeten hè, om te spelen in ons werk. En, wij deden bij Bres ook heel veel managementopleidingen. Bijvoorbeeld, we hebben alle directeur van de Rabobank in cursus gehad, directeur persoonlijk op Texel altijd in een 3-daagse cursus. En dat was ook altijd heel leuk. En dan deden we ook, die klommen ook in bomen als wij dat vroegen na 2 dagen. En dan hadden ze allemaal heel veel plezier. En, ja, mooi hè. Dus wat vind jij belangrijk daarin, in dat spelen? Nou, kijk, het spelen inderdaad, dan ontmoet je elkaar op een gelijkwaardig niveau. Het gaat, natuurlijk wil je proberen te winnen, dat spelletje. Maar uiteindelijk heb je die anderen ook nodig om samen iets te bereiken. Want zonder tegenstanders heb je natuurlijk geen spel en kan er ook niet gespeeld worden. En nou, dat is natuurlijk het grote verschil met de echte topsport. Dan gaat het soms ten koste van tegenstanders of probeer je tegenstanders uit te schakelen. Ja. Nou, bij spel, en dat is eigenlijk de invalshoek die ik altijd gehad heb, heb je elkaar nodig. En dan kun je ook, als het spelletje voorbij is, nou, dan ga je samen gezellig wat drinken of een praatje maken. En dat is het leuke van die invalshoek. Ja. Zie je daarin een verschil tussen mannen en vrouwen? Qua spelen niet, want dat is gewoon puur menselijk heb ik ervaren. Natuurlijk, ja,
En de vrouw bestaat ook niet en de man ook niet. Dus er zijn spelen waar sommige vrouwen hartstikke leuk vinden. Die houden van wat ruigere, bodyachtige vormen ook en dergelijke. En er zijn ook mannen die daar niet van houden. En liever een rustig tafelspelletje doen. En er zijn mensen die helemaal niet van spelen houden. Ja. Die vinden dat, je moet meteen om presteren gaan. Goed, dus dat zit bij mannen en vrouwen is mijn ervaring. Ja, mooi. En toen ben je van het Bres Spelenboek en met alles wat je daarin gedaan en ontwikkeld hebt, ben je weer iets anders gaan doen? Ja, want ik kwam toen in een fusietraject terecht met NOC-NSF, meer bewegen voor ouderen, hart in beweging. En toen heb ik de overstap gemaakt toen dat eenmaal stond, een nieuwe organisatie. Die heette het Nederlands Instituut Sport en Bewegen. Dat werd te veel derde lijns naar mijn zin. En toen ben ik overgestapt naar iets in de buurt. Nou, we woonden toen in Drenthe, in Emmen. En toen ben ik de eerste directeur geworden, bestuurder van een fusie van 8 welzijnsinstellingen, ouderenwerk, maatschappelijk werk. En dat heb ik toen in de gemeente Koevoorde daar opgezet vanaf de grond af aan. Ja. Oh, wat grappig. Ja, mijn man die komt uit Schonebeek, dus dat is inderdaad een beetje die hoek van de Aagolie, het mooie Drentse. Ja, grappig. Zuid-Oost-Drenthe. Ja. En dat leidinggeven, dat zat al heel vroeg in jou. Ja, goed, dat rolt op een gegeven moment ook naar je toe. En achteraf kijk je dan terug en dan denk je, vroeger op de lagere school was ik altijd aanvoerder van de voetbalelftallen, klassenboek dragen en klasseoudste zijn. Dat was altijd, dat doet Frank wel. En die deed dat ook gewoon altijd. Ja. Dus zo rol je daar dan in. En je gaat dan later ook wat opleidingen volgen daarvoor. En dan komt, en inderdaad die eerste leidinggevende functie was ik 31 toen bij die landelijke sportorganisatie. Ja, dat kwam toevallig op mijn pad en daar stap je dan in en dat doe je dan 3,5 jaar en dan kom je er niet meer uit, zeg maar. Ja. En leidinggeven doe je nog steeds met heel veel plezier? Ja. Mooi. Nu werk je bij de Mondia Scholengroep. Even een stapje terug naar... Je bent op een gegeven moment in Zeeuws-Vlaanderen terechtgekomen. Toen ben je directeur-bestuurder geworden van het Zwin College. Het Zwin College heeft een heel zwaar vaarwater gezeten, klopt dat? Dat klopt. Toen ik daar in 2012 begon, was er echt daar sprake van echt leerlingendaling, echte krimp. Niet leerlingendaling zo van dat lossen we wel even op, maar er waren toen 1109 leerlingen. En dat is te weinig eigenlijk met de bekostigingssystematiek die er toen ook was in Nederland om een brede scholengemeenschap overeind te houden met alles van basiskader tot en met gymnasium. Want ook een streek als West-Vlaanderen verdient natuurlijk een brede scholengemeenschap. Zeker. Waar kinderen gewoon binnen 15 kilometer naar een school kunnen. Ja. En die dreigde toen inderdaad om te vallen. Failliet te gaan. En daar 14 Tweede Kamerleden over de vloer gehad. De staatssecretaris Sander Dekker toen de tijd. Rutte is ook nog wel langs geweest in die periode. En heel veel landelijk nieuws geweest. Ja. Maar er moest iets gebeuren aan die wet en regelgeving. Ja. En dat is uiteindelijk gebeurd, maar dat duurt dan bijna 9 jaar voordat dat geregeld is en georganiseerd is. Maar daar heb jij wel een belangrijke factor in gespeeld. Ja, hè? Samen met anderen natuurlijk. Tuurlijk. Maar goed, als je opperhoofd en als karttrekker van het Zwin College ben je daar het meest mee bezig. Ik heb op een gegeven moment ook een jaar tegen de mensen op school gezegd, als jullie nou zorgen dat het hier gewoon goed geregeld wordt. Ik zal heel veel buiten de school zijn. Ja. Dan pak ik het daarop samen met de gemeente, ook Sluis, maar ook de gemeente Terneuzen, Hulst, de provincie Zeeland, lobbyen in Den Haag, in Utrecht bij de VO-raad. En toen hebben we de bekende taskforce gekregen. Ja. En ik heb een aantal keer mensen gehad die hier, onder andere de staatssecretaris, die kwamen in het begin en die zeiden van meneer, nee, u moet eens wat doen aan die krimp. Ik zeg, daar heb ik u voor nodig, want moet u dat veranderen. Ja. En dan, als het niet rendabel is, net als in het bedrijfsleven, dan stoot je gewoon het gymnasium af. Ik zeg, dan gaan leerlingen uit Katsanbad gewoon rustig naar Terneuzen fietsen. Ik zeg, dat is ongeveer 45 kilometer, zomer en winter en zo. En ik zeg, ik weet niet waar je het over heeft. Nee. En dat was heel vaak het begin zo van, je moet gewoon fuseren. Ja. Ga samen met de Terneuzense scholen. Maar
Oostburg-Terneuzen is 35 kilometer. Ja. En daar hadden mensen geen flauw benul van dat de afstanden zo groot waren hier. Kon je ze dat een beetje aan de verstand peuteren? Zijn ze hier geweest? Hebben ze dat fysiek ervaren? Hoe dat hier werkt in Zeeuws-Vlaanderen? Ja, uiteindelijk zijn ze allemaal hier geweest. En dan namen ze altijd mee. En dan reden we binnendoor van Terneuzen naar Oostburg. En dan kwamen we hier aan en zeiden, dat is een end. Ja, dat is inderdaad. Dat hebben wij nog met de auto gedaan. Ja, kan je nagaan. Inderdaad. En bussen, die zijn er niet. Treinen zijn er nee, ook niet. Nee. En dat is elektrisch fietsen, want dat was dan ook nog een suggestie. Geef ze allemaal een elektrische fiets. Ja. Nou, toen staatssecretaris Dekker dat zei, was dat kon je daar nog zo'n 12, 15 kilometer mee komen. Dus halverwege bij Biervliet hadden we dan een koek en zoopie moeten doen met een oplaadpunt voor de leerlingen. Ja, allemaal van die hele rare oplossingen in het begin. Maar als ze eenmaal hier in de streek waren en met de mensen spraken, dan zeiden ze, ja, het is inderdaad een heel bijzonder gebied. Dus nou, uiteindelijk is daar de wet op de laatste brede scholengemeenschap in een regio gekomen. En daar profiteert nu ook Noordoost-Groningen van, West-Friesland, Texel, in Limburg wat gebieden. En dat is maar te goed ook. Ja. Ja. Nou, mooi dat je dat zo voor elkaar hebt gekregen. Want ik denk dat het heel belangrijk is om, ook in de kleinere gemeenschappen, dat er gewoon een school is waar de leerlingen in de regio gewoon naartoe kunnen gaan. In plaats van dat je, ik weet niet hoe ver, moet reizen om gewoon naar school te kunnen. Nou, kijk, we betalen hier ook belasting. Toch? Tenminste, ik krijg tenminste altijd een blauwe envelop. Ja, wij ook hoor. En dan mag je ook verwachten dat je daar onderwijs voor je kinderen thuis nabij kwalitatief goed kunt organiseren. Nou, dat is gelukkig nog steeds. En daar heb ik samen met heel veel anderen bijdrage aan mogen leveren. En dat geeft wel veel voldoening. Ja, dat geloof ik. Ja. Dat geloof ik. Wat vind je mooi aan het onderwijs? Onderwijs is natuurlijk heel erg negatief in het nieuws. De problemen die kennen we, daar hoeven we het verder niet over te hebben. Maar wat maakt nou het onderwijs zo'n mooi vak? Nou, het onderwijs is het belangrijkste voor een ontwikkelde maatschappij en ook voor allerlei maatschappijen om verder te komen. Jongeren laten groeien, bloeien, iets laten leren, ontdekken. En dat is de jeugd heeft de toekomst. En dat is letterlijk zo. En dan jongeren inderdaad ook met elkaar laten leren. Ze de goede dingen proberen mee te geven. Waar ze inderdaad in hun beroep later wat mee kunnen. Maar ook in hun leven als mens. Burger van deze maatschappij. Ja. Dat is hartstikke mooi. En als je met jongeren... Ik zit nu ook een kantoor in een gang... met basiskaderleerlingen, die stuiteren door die gang heen af en toe. En dan denk je van, ja, kijk, daar doen we het voor. Want die staan daar over 10 jaar, bel je hopelijk dan nog een monteur. En dan komt er iemand langs. Of dan lig je zelf in het ziekenhuis en dan heb je verpleegkundige hulp nodig. Nou, dan hoop je maar dat ze nog aan het bed staan. En dat zijn die kinderen die nu daar op die scholen zitten. Ja, dus, mooi, dus dat is het hele mooie. Dat je daar, en daarom ben ik ook altijd voor geweest dat Nederland gewoon investeert in onderwijs. Want als je het niet doet, dan raak je achterop. Zo belangrijk. Altijd blijven investeren in de toekomst, in de jeugd, in onderwijs. En daar elkaar accountable voor houden, op aanspreken. Dingen samen doen, samenwerking zoeken. Kijken hoe we het anders en beter kunnen doen. Weet je? Klopt. En als je een keer in Afrika hebt mogen werken, zoals ik daarnet vertelde. En je komt in een dorpje aan met leme hutjes. En je hebt een doos met pennen en papieren bij. En daardoor kan die school weer een maand open. Ja. Nou, dat heb ik gewoon meegemaakt. En je ziet hoe fijn die kinderen, die kwamen van al die hutjes weer aanstromen. Want de school kon weer open. Kinderen willen gewoon leren. Ja. En kinderen die niet willen leren, die zijn er maar heel weinig. Ja, dat geloof ik meteen, Frank. Super. Ja. Ondertussen ben je ook opa. Hoe is dat? Ja, ook weer heel leuk. Dat is een leuke levensfase. Oudste kleinkind is nu 2,5. En dan hebben we 2 meisjes van bijna 11 maanden. En de 4e komt er aan. En dat is weer een leuke fase. Want je ziet weer dingen herhalen van vorig jaar. Ja. Alleen als ze nou echt de lasten, zeg maar, die hebben we maar heel beperkt even. Ja. En het is vooral de lust en het leuke. En je kunt je ook richten op de leuke dingen
En nou ja, dan merk je dat opa en oma speciale plekken innemen. Want dat zijn ook woordjes die ze snel uit kunnen spreken. Jazeker. Ja, en ja, echt hele vervelende dingen hoef je als opa en oma meestal niet te doen. Dat is voor de ouders. Ja. Ja. Dus, heb je nog een tip voor docenten in het onderwijs? Jazeker. Gewoon onderwijs blijft een geweldig mooi, met jonge mensen bezig zijn. En inderdaad, blijf de passie houden voor die kinderen. En natuurlijk, iedereen heeft ook zijn vak, zeker in het voortgezet onderwijs. En naarmate je richting het eindexamen komt, is het vak overbrengen natuurlijk ook belangrijk. Maar je doet dat altijd aan levende wezens. En dat zijn kinderen. En die, ja, we kennen allemaal nog docenten van vroeger of een leerkracht. Dat je zei van die heeft mij geïnspireerd om, of die heeft dat eens gezegd. Sommige kinderen kunnen nog letterlijk zinnen inderdaad uitspreken van docenten van vroeger. En dan denk je, nou, en dat is een hele belangrijke periode in het leven ook. En dan 12 tot 18 is natuurlijk een geweldig vormend periode waar ze echt van gewoon kind tot jongvolwassene de deur uitgaan. Nou, en dan mag je dan een bijdrage aanleveren met elkaar. En doe het ook met elkaar, want niemand kan het alleen. Nee, we hebben elkaar echt nodig. En we hebben de ouders ook nodig. Absoluut. Wat zou je tegen de ouders willen zeggen van nu? Ouders, zou ik zeggen, heb ook vertrouwen inderdaad in die school. En verwacht niet dat een school het in zijn eentje kan. It takes a village to raise a child, zeggen ze wel eens. En daar is de voetbalclub ook belangrijk in. Daar zijn de ouders, verzorgers ook heel belangrijk in. En weet ook dat een kind, ook al is het een kind alleen thuis, die moet in een sociale samenleving opgroeien. Dus je hebt niet alleen maar rechten als ouder en als kind, maar je hebt ook een aantal plichten. Namelijk je verhoudt je tot kinderen in de klas, tot docenten. En je vindt niet elke docent leuk, maar dan moet je je toch fatsoenlijk leren gedragen. Ja. En op een normale manier ook met je vrienden en vriendinnetjes inderdaad zeggen van nou, daar ben ik het niet mee eens. Ja. Kun je allemaal leren, maar geef ook wat vertrouwen aan de school. Ja. Dat wij dat ook zo goed mogelijk proberen te doen. En dat het niet altijd lukt. Nee. Maar, en dat thuis ook liever het verlengde van school is dan dat de tegenstander van school is. Ja, ja. Want als je kijkt naar, je wil natuurlijk als ouder altijd het beste voor je kind. Als we het hebben over grenzen. Soms zijn ouders ook, vinden dat moeilijk als een school een grens aangeeft. Ja. Hoe ga je daarmee om? Nou ja, leggen we dat ouders altijd uit. Dat doe ik zelf niet heel vaak meer. Maar uiteindelijk als ze met een klacht bij mij komen, probeer je dat wel helder aan te geven. Ja, je maakt onderdeel uit van een samenleving. Dat is de klas, dat kan de school zijn, dat kan het elftal zijn, dat kan de muziek zijn. En overal spreek je wat regels af om met elkaar om te gaan. Ja. En dat hoeven er geen 100 te zijn, tuurlijk, maar als je dat 5 of 10 leefregels, dan gaan we ervan uit dat je daar je aan houdt. En als je daar niet aan houdt, dan word je daarvoor gestraft. En dat hoeft niet meteen heel zwaar te zijn. Nee. Maar dan kan dat je terechtgewezen wordt of even nog, kom eens even na de les even bij me. En dat kan allerlei vormen kan het hebben. Maar je moet leren inderdaad dat je binnen de afgesproken regels met elkaar moet samenleven. Ja. Heb je dat zien veranderen afgelopen jaren als je kijkt naar, weet ik veel, 10, 20 jaar geleden, zeg maar toen wij wat jonger waren, hoe wij onze kinderen opvoeden, als het ging over grenzen en wat wel en niet kon, hoe wij omgingen met, als je naar huis kwam, dan kreeg je er thuis nog eens van langs als je docent iets had gezegd of je terecht had gewezen. Is dat ook veranderd? Dat is veranderd en ook denk ik groot deel door sociale media. Alles is zo ontzettend transparant geworden. En er zijn ook echt kinderen die echt als prinsje of prinsesje. Mijn kind doet dat niet. Dat hoor je de laatste 10 jaren vaker dan daarvoor. Want toen deed elk kind wel eens iets wat niet mocht. En absoluut. Dat hoort ook zo. Nee, maar onze kinderen die doen dat niet. Nee, die doen dat niet. En natuurlijk, alles is, oude kinderen komen thuis. En dan weten de ouders al wat voor punten ze hebben gehaald. Ja. Want dat staat allemaal ook op internet. Ja. Ik heb bij mijn eigen kinderen nooit gevraagd. We hebben altijd gezegd, als er iets is wat we moeten weten, dan meld het. En als je zegt van, ik heb een 4 of een 5 gehaald, dan vertel je dat. En hoe komt het? En hoe ga je dat de volgende keer voorkomen? Maar niet, tegenwoordig komen kinderen al thuis. En dan staan de ouders die weten al van, goh, dit en zus. Ja. En soms bellen ze al voordat het kind thuis is naar school. Wat gaat u daaraan doen? Ja. Ja.
als school. Ja, wat gaat u daaraan doen? Wat gaan we daar samen aan doen? Ja. Hoe komt het? En goed, en iedereen heeft toch het recht ook om zijn onvoldoende te halen. Tuurlijk, Dus, ja. Maar het is een dynamisch werkveld. En dat vind ik ook het leuke aan het onderwijs. Hè. Je weet, ik ben ook een onderwijsmens. Ja. Ik hou van de dynamiek, van de reuring, van de ontwikkelingen, van al die dingen die je tegenkomt in het onderwijs. En ik heb het ook zien veranderen in die afgelopen 30 jaar. Dus we hebben wel iets belangrijks te doen. En ik denk dat het belangrijk is dat we ook uitstralen hoe leuk het onderwijs is, hoe mooi ons vak is, met hoeveel plezier de docenten, als ik zie met hoeveel liefde en passie en bevlogenheid de docenten voor de klas staan, met die kinderen bezig zijn. Ja, dat is toch het mooiste wat er is. Nou, we hebben onlangs 3 weken geleden bij de opening van het schooljaar bij Mondia Steven Pont op bezoek gehad, een ontwikkelingspsycholoog, maar ook systeemtherapeut. Ja. En die gaf ook nog aan, en dat past ook wel in dit verhaaltje van, we hebben natuurlijk heel veel afgelopen 10, 20 jaar individualisme heeft centraal gestaan. Hè? Montessori, Dalton, allerlei vooraanstaande pedagogen, allemaal uitgaan van het kind, de ontwikkeling van het kind. Alleen is het kind, en dat is dan de systeemtherapeutische kant van Steven Pont, zegt, dat kind zit wel in een bepaalde context en daar zitten regels bij, daar moet je je zien te verhouden, er is een hiërarchie binnen groepen, daar moet je allemaal kennis mee maken. Het leven is niet altijd leuk. Nee. En iedereen stoot zijn neus wel eens. En ik kan wel iets heel graag willen, maar er zijn er nog 28 in die klas en die willen ook wat. En dan moet je dan ook leren onderhandelen, over praten, hoe los je conflicten op. Nou, dat moeten we de komende jaren wel gaan kantelen met elkaar. Dus vanuit dat individualistische meer naar hoe verhoud ik mij als individu tot de ander, de groep, de samenleving. Want ik denk dat we daar nog wel wat belangrijks te doen hebben. Vroeger had je het collectivisme natuurlijk en daar is individualisme een reactie op geweest. En nu zijn we wat doorgeschoten. En de sociale media benadrukken dat nog maar eens allemaal. Ik benijd de kinderen niet tot tegenwoordig met YouTube, TikTok en allerlei andere sociale media. Allemaal buitenkant echte relaties aangaan. Elkaar op straat tegenkomen, spelen met elkaar, eens vallen. Weer leren opstaan, doorgaan. Het lijkt net of alles succesvol is op sociale media. En dat is het niet. Dat is het niet. Nee, dat weten wij, maar dat is iets wat zij inderdaad nog moeten leren. Frank, ik moet helaas het interview beëindigen. Ik kan hier nog 3 uur lang met je zitten praten over onderwijs, want je drukt bij ons op een knopje en we gaan gewoon aan. En dan wordt het gewoon helemaal een gezellige onderwijsavond. Ik wil je heel hartelijk bedanken voor dit interview. Dank je wel voor je mooie woorden, voor je passie, voor je liefde voor het vak. En ik ga je nog heel veel plezier wensen op het Mondia. Volgens mij ga je nog heel veel mooie dingen doen. En ik wens je heel veel succes. Dank je wel. Graag gedaan. Lieve mensen, dank je wel voor het kijken naar deze aflevering van Scheldemondig. En ik zie u heel graag een volgende aflevering van Scheldemondig. Dag!